voor ons de volgende speler. Hij mag zichzelf voorstellen. Mijn naam is Vin Kluiver. Ik ben 19 jaar. Ik woon in Harderwijk. Ik heb bij Hierden gespeeld. Vitesse, Twente, de buren en nu bij DVS. De buren. Ja, de groene. Ja, je kan het bijna niet meer uit. Nee hoor, dat valt wel mee. Je hebt daar een seizoen gedraaid. Ja. En je draait nu mee met DVS 33. Groot verschil? Ik vind van wel. Ik vind zeker qua niveau en gewoon met alles. Ik vind alles op een hoger niveau. En daarom heb ik de keuze ook gemaakt. Dus ik ben wel blij ermee. Ja, zeker. Want ik kan me voorstellen dat je bij Jong Twente natuurlijk ook hebt geleerd om vanuit balbezit te redeneren. Ja. Zo snel mogelijk balbezit hebben. Ja. En daar goede dingen mee doen. En dat kun je hier verder door ontwikkelen, heb ik het idee. Hè? Ja, zeker. Zeker waar. Ik heb altijd de bal gehad, de hele academie bij Twente. Dus ik was niet echt gewend om achter de bal aan te lopen. Nou, dat heb ik vorig jaar een seizoen gehad. Maar ik ben nu heel blij om weer de bal te hebben, ja. En waar ik heel benieuwd naar ben, is heb je geduld? Zeg maar, ja, je weet dat er één man voor je is, Roald de Vries, die hier al jaren speelt. Maar ja, daar moet je tegen knokken. Maar jij bent een knokker, volgens mij. Ik ben zeker een knokker en ik wist al van tevoren dat het Roald is gewoon een goede back en een hele aardige gozer. Dus ik leer veel van hem en ik ben geduldig en ik wacht mijn kans af. En, dan pak ik hem en de gasten op dit jaar. Hartstikke goed. Maar ik zie dat je echt ook wel voldoende techniek hebt. Hè? Want het is niet zo. Kijk, nee. Je inzet, dat is na van hand. Dat is heel erg duidelijk. Maar ik zie je technisch groeien. Vind je dat zelf ook? Ja, ik ben wel een voetballende bek. Ja. Dus ik heb altijd wel. Dat ik vond dat ik redelijk kon voetballen. Maar ik heb wel goede techniek. Ja. Dus ik kan mee opkomen en steekballetjes geven. En ik heb wel de goede basistechniek, dat denk ik. Hey, hadden jouw ouders met jouw naam, Vin, hadden ze daar een bepaalde bedoeling mee? Want dat is toch wel een aparte naam. Wel een populaire naam op een gegeven moment. Ja, dit nu wel, hè? Maar populair. Ja. Ik heb geen idee. Als ik een meisje heet, dan zou ik volgens mij Lotje eten of weet ik veel, Annemijn of zoiets. En ik heb geen idee. Vin is echt ook een beetje zo'n Scandinavische naam, hè? Ja, volgens best. Mij. Ja. Ik heb geen idee. Maar je hebt geen idee. Er zit volgens mij geen gedachte achter. Nou, ik vroeg me dat gewoon even af. Nou, ik vind het in ieder geval een mooie naam. En ik hoop dat we heel lang van Vin Kluiver, want zo is het, hè? Ja. We mogen gaan genieten. En de supporters van DVS 33 ook. En jij ook. Heel veel succes dit seizoen. We'll be right back.